Karen weet alles over de kersttrends dit jaar. Lisette brengt een bezoek aan de molen in Lottum. En Roger praat ons bij over de nieuwste films deze winter. We gaan dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg. Iedere week bespreken we kunst, cultuur en lifestyle in deze regio. En deze week zijn aangeschoven Karen, Lisette en Roger. Welkom, fijn dat jullie er zijn. Lisette, we trappen af bij jou. Je gaat ons wat vertellen over de molen in Lottum. Je hebt een foto voor ons meegenomen. Ja, klopt. Met wie sta je hier op de foto? Ik sta hier met molenaars van Kessel op de foto. Dit zijn de gediplomeerde... Die zijn niet uit Lottum dus? Nee, ze komen zelf uit Grubbevorst. Maar ze draaien de molen in Lottum. Okay, en ze draaien 1 keer in de maand de molen in Kessel. Want de molen mag alleen gedraaid worden door een gediplomeerd molenaar. Maar daarnaast zijn er ook nu molenaars in opleiding. En in de tussentijd helpen hun voor de molen in Kessel. Want ja, je moet eigenlijk zien dat een molen een groot apparaat is van hout. Meer dan 200 jaar oud. En dat moet gewoon draaien. En dan blijft het gewoon het beste bewaard. Ja, en dat is dus best een specialisatie, begrijp ik. Ja, zeker. Het is een opleiding van bijna 2 jaar om een molen te mogen draaien. Ja. Dus er wordt wel wat van de vrijwilligers gevraagd. Ja. Nou, en Lisette die bracht ook een bezoek aan de Holthuizermolen in Lottum. En daar gaan we even naar kijken. We staan hier bijna in Grubbevorst, in Lottum, bij de molen, de Holthuizermolen. En ik vind het ook een hele eer om langs de 4 molenaars hier te staan. Leon Martens kennen we al vanuit de molen in Kessel. Theo Aerts kennen we ook vanuit de molen Kessel. En ik heb nog 2 andere molenaars. U bent? Juwe Vergeld. Hallo. En Hai Lemmens. Goeiedag. Ja, het is een prachtig span heren die samen zorgen dat deze molen draait. Maar ook dat er meel gemalen wordt af en toe, denk ik. Ja. Mag je zomaar een molen draaien? Nee, in principe doe je eerst een opleiding. En dat duurt minimaal 1,5 jaar. En dan ben je gediplomeerd en dan mag je elke molen in Nederland draaien. Dus je mag niet zonder meer een molen draaien. En dat zal verzekeringstechnisch zijn. Ja. En valt dat mee, zo'n opleiding, Leon? Nou, je bent al wat ouder als je eraan begint. En dan is het toch, het is heel veel theorie. Ja. Het praktische, dat valt wel mee. Dat krijg je goed onder de knie. Maar theorie is gewoon heel veel. Ja. En je moet eigenlijk, van alle molens in Nederland moet je een beetje weten. En, en het weer is ook een tamelijk moeilijk thema. Maar ik heb met hakken over de sloot gehaald. Maar met heel veel plezier? Ja, dat wel. Ja, want hoe lang ben je nu molenaar? Vanaf 2009. Wij zijn in 2007 zijn ze hier gestart met de bouw, de herbouw van de molen. En toen kwam dus ook de vraag, in 2006 zijn ze een beetje begint te polsen in Lottum van wie wil een molenaar worden. Want eigenlijk hebben we het molen, een nieuwe, en geen molenaars. Dus toen hebben wij hier in de eerste instantie. En wij zijn in 2007 zijn we gestart en in 2009 hebben we je examen gedaan. Wow. Dus, en toen was de molen ook net geopend. Dus dat past fantastisch. Ja. Maar als je molenaar wordt, dan zit er ook een stukje van de watermolens in. Was dat ook voor jullie? Ja, daar zat ook een klein stukje in, hoe de schoepenwielen in elkaar zaten en dergelijke. Maar daar hoeven we niet veel van te weten. Maar dat zat er wel bij. Ja. Maar voor watermolens is eigenlijk een aparte opleiding. Ja. Maar het hoort hier ook een beetje bij. Ja. En een gedeelte van de opleiding is ook stage. Waar heeft u stage gelopen? In Kessel. In Kessel, echt? Ook een beetje, maar vooral in Meterik. Oké. Ja, dat is een mooie molen. Bij Toon van As. Ja. Daar zijn we veel geweest. En in de Grauwe Beer in Bezel. Ja, we gaan eens een rondje maken en kijken hoe het hier allemaal reilt en zeilt. Dat is wel de bedoeling dat jullie zo meteen de molen gaan draaien. Ja. Lukt het ook met deze wind? Oh, hij draait. Voor de prins draait hij wel. Ja, mooi. Ja. Theo, de mensen zullen niet weten wat voor de prins draaien is, maar
Prins draaien, dan wordt hij uit het werk gezet. Dan draai je de stenen niet mee, dan draai je alleen het gevlucht rond. Ja. En ik heb ooit begrepen dat het vroeger is ontstaan toen ze ergens een stad belegerden. Dat ze wilden hebben van, we willen niet laten weten dat we geen eten meer hebben. Dus we laten hem gewoon draaien, we malen niet. En dat was voor de prins draaien. Dus om de anderen te laten denken van, we kunnen goed vooruit. Ja. Dus. We hebben geen armoede, we gaan er gewoon mee door. Ja. Lisette is wel echt een stukje erfgoed, denk ik, voor deze regio. Zeker. In elk dorp zijn eigenlijk molens geweest. De Duitsers hebben er veel kapot gemaakt omdat er een hoogpunt was in een dorp. Daar had je dus uitzicht. Oké, Dus ja. vandaar dat er in die periode gewoon heel veel molens gebombardeerd Verloren zijn. gegaan. Ja. Oké, heel interessant. Dankjewel. Roger, over naar jou, want ik ben heel benieuwd. Eind deze maand komt dan eindelijk de lang verwachte Avatar-film uit, The Way of Water. Ja. Een echte blockbuster. Ja, dat kun je wel zeggen. Ja, het is al 13 jaar geleden. Hè. 2009 was het eerste deel. 13 jaar al, ja. Ja, die film heeft alle records ook verbroken qua opbrengst wereldwijd. Bijna $3 miljard heeft hij opgebracht. Ja. Het heeft wel even geduurd, hè. Maar dat komt omdat hij nou 4 delen in elkaar heeft opgenomen. En hij heeft... Dus zijn ze dus ook 13 jaar mee bezig geweest met dit vervolg? Of uiteindelijk was in eerste instantie het plan om in 2017 uit te brengen. En toen was je toch niet helemaal tevreden. En toen is het weer uitgesteld. Uiteindelijk natuurlijk ook COVID-periode. En nu is alles klaar voor release. Ja. Ik ben heel benieuwd. Jij hebt het natuurlijk nog niet mogen zien, of wel? Nee, dit is echt zeer exclusief. Ik denk dat wij hem een dagje van tevoren misschien kunnen kijken. Ja. En wat kunnen we verwachten? Is het wel echt een vervolg op het voorgaande verhaal? Of, Ja, het is echt wel een vervolg. Maar hij duurt ook heel lang, meer dan 3 uur. Maar het komt dat er meer karakters in zitten, betere verhaallijnen, een stukje meer emotie. En technisch is er ook wel een verhaal, want normaal worden films uitgebracht in 24 beeldjes per seconde. Ja. En deze in een hoop bioscopen in 48 beeldjes per seconde. Ja. En wat merk je daar dan van? Dus dat is dan ook in 3D, dus je krijgt dan een brilletje op. Wat je eigenlijk ziet is dat het veel soepelder, vloeiender en rustgevender is voor je oog. Ik ben heel benieuwd. We hebben in ieder geval de trailer. Why do you come to us? I just want to keep my family safe. Treat them as our brothers and sisters. Teach them our ways. Keep up, Forest boy! If you want to live here, you have to ride. Let's do it. Just breathe. Breathe. I'm a warrior like you. I'm supposed to fight. Protect the people. Let's get it done. Wauw. Het belooft weer een heel spektakel te worden, denk ik zo. Absoluut, absoluut. Ja, je moet hem gewoon zien. Ja, je moet hem gewoon zien. Ben ik helemaal mee eens. Karen, ook aan jou besteed? Of, Ja, dat is niet zo mijn ding, denk ik. Maar ik denk voor mijn zonen wel. Ja. Jij hebt zo'n heel mooi boek voor ons meegenomen, zie ik. Het lijkt wel een kinderboek, maar wat is het precies? Het is inderdaad kleurrijk, maar het is geen kinderboek. Het is een boek bedoeld voor mensen met dementie. Het is gemaakt door 3 studenten, Fleur, Colinda en Luc. En die hebben dat als project op studie gedaan. En het is nu in productie genomen. Eigenlijk heel erg bijzonder. Nou. En Karen bracht ook een bezoek aan mij om. Dit is natuurlijk dus de eerste pagina. Nou, om heel kort te zijn is het eigenlijk een boek, een muziekboek voor mensen met dementie. Waarin plaatjes en muziek van vroeger met elkaar gekoppeld worden om herinneringen te stimuleren. En dat is het eigenlijk in het kort. Ja, en hoe is het boek ontstaan? Het is eigenlijk ontstaan vanuit een schoolproject. Dat is nu inmiddels 2 jaar geleden. Toen hebben we
vanuit school een onderneming op moeten starten. Met 5 personen was het toen. Inmiddels zijn we met z'n 3 overgebleven, omdat we toen der tijd het boek niet konden produceren. Inmiddels is het dus geproduceerd, zoals je kan zien. Ja. En nu zijn we met z'n 3, Colinda en Luc erbij, zijn we verder gegaan met het boek. En welke studie is het? Het is de studie Ondernemerschap en Retail Management in Eindhoven. En dat was dan in het 3e jaar. Dan mochten we een onderneming gaan opstarten. Moest je ook echt helemaal zelf verzinnen wat voor product. Je moest investeerders gaan zoeken. Je moest de productie helemaal gaan uitvoeren en de verkoop. Dus echt van top tot teen helemaal gaan uitvoeren. En toen kwamen wij dus op dit concept. Alleen toen der tijd konden we dus geen productie starten vanwege het bedrag dat we nodig hadden om het boek te produceren. Dus toen hebben we eigenlijk dat hele jaar besteed aan onderzoek om het hele concept uit te werken. Wat werkt wel, wat werkt niet. Toen zijn we ook erachter gekomen dat sommige liedjes bijvoorbeeld beter werken, net zoals liedjes uit hun tienerjaren. Dus de mensen die dement zijn, de tienerjaren, dat zijn de liedjes die wat echt blijven hangen in het geheugen. Dus die hebben we voornamelijk verwerkt in het boek. En toen hebben we een wedstrijd gewonnen vanuit de opleiding. Toen zijn we ook, ja, heel leuk. Toen hebben we een interview gewonnen met de ondernemer. En toen hebben we heel veel investeerderaanvragen gekregen. Dus toen konden we ook daadwerkelijk starten met de productie. Ik kom uit Meijer origineel. Ik woon nu wel in Weert. Maar Kolenpluim is natuurlijk wel een onder andere boekhandel waar ik aan dacht toen we het boek moesten gaan presenteren en ook op fysieke plekken moesten gaan neerleggen. Dus toen zijn we bij Kolenpluim gekomen. Nou, we zijn met aangekomen omdat Fleur Willems ons benaderd heeft om dit boek via de boekhandel te verkopen, om daar aandacht aan te geven. En wij van Kolenpluim vinden het belangrijk om ook maatschappelijk betrokken te zijn. En we zitten in een samenleving en dan moeten we ook dingen samen kunnen doen, zonder een commercieel gedachte erachter te moeten hebben. Ja. En vandaar dat we dat met alle liefde ondersteunen. We hebben inderdaad het boek meerdere keren getest bij verzorgingstehuizen. Daar zijn we dan langs gegaan met een prototype van het boek. Dat was natuurlijk niet zoals deze, want daar zat de muziek nog niet in verwerkt. Toen hebben we gewoon een Spotify erbij gedaan en toen zijn we het gaan afspelen. En daar kregen we eigenlijk best wel positieve reacties op. Dus toen dachten we ook van ja, dit werkt, dit moeten we echt gaan produceren. Dus toen zijn we het gaan produceren. Wel natuurlijk de aanpassingen vanuit de testen erbij meegenomen. En toen is dit eruit gekomen. Wat misschien ook wel interessant is om te vertellen is dat het muziekgeheugen bij mensen met dementie eigenlijk het gedeelte is dat niet wordt aangetast, niet tot nauwelijks wordt aangetast. En dat daardoor dus inderdaad zodra mensen met dementie muziek horen, dat ze dan dus teruggaan naar de herinnering die ze aan die muziek hebben. En daarom doet muziek het ook zo goed bij mensen met dementie. Je ziet dan echt dat ze gaan opleven en dat ze weer teruggaan in de tijd. Smaakt het nou meer? Ja, we hebben tot nu toe wel goede reacties gehad inderdaad. We zijn ook aan het onderzoeken van wat is de volgende stap voor ons. Wordt het weer hetzelfde boek of gaan we kijken naar andere varianten? We zijn natuurlijk in Limburg, dus wordt het misschien een Limburgse variant. Oh ja, ja. Dat zou natuurlijk eventueel ook nog kunnen. Dus in die richting zijn we echt aan het kijken wat zijn nog de mogelijkheden. Nou, wat een ontzettend mooi initiatief. Ja, toch? Ja. En moet je denken, Fleur, die is 22. Ontzettend knap dat je dan al op zo'n idee komt. Hè? Ja. Samen met haar medestudenten. Ja. Dat is dus een boek inderdaad. Er zit ook nog een gebruiksaanwijzing bij. En ook een kaartje met gespreksonderwerpen. Dus aan de hand van dit boek kun je dan ook haakjes vinden om bepaalde gesprekken te starten. Weet je wel? En dan weer steeds een nieuwe invalshoek. Dus ik kan me helemaal voorstellen dat het goed werkt. Ook bijvoorbeeld bij zorginstellingen of zo. Dat je dan een stukje welzijn, dus dan samen dan met dat boek aan de slag gaat. Ja. En misschien wel leuk, dus ja, dan hierachter zit, dan kan je het gewoon aanzetten met een batterij. Ja. En dan... dat is wat hoor. Leuk. En dan brengt er allerlei herinneringen, roept dat op. Superleuk. Ja, mooi initiatief. Heel initiatief, dank je wel daarvoor. Ja. Lisette, ik ga over naar jou. Generaal Montgomery, een heel ander onderwerp. Hij heeft heel veel betekend, een Britse generaal, denk ik, hè? Ja. Heeft veel betekend voor de bevrijding van deze regio. Hoe zit dat? Nou,
Ik ben in het museum geweest, Oorlog in de Peel. Ligt in Melderslo. Daar hebben we zo meteen een klein fragmentje over. Maar ik zag daar dus een foto waar hij op stond. En ik weet dat in Panningen bij de Lazaristen hebben ze ook een zaal. En die heet naar Montgomery, omdat hij ook in Panningen geweest zou zijn. Ja. Maar ze zijn daar op zoek naar bewijs. De straat vernoemd naar Montgomery, klopt. Ja. Ze zijn daar aan het zoeken naar bewijs dat hij ook echt hier is geweest. Want dat wisten ze niet. Nou, toen was ik in het museum, toen waren er toevallig mensen hier uit de regio, gewoon met een club. En dus die meneer van het museum gaat dat vragen van, goh, weet iemand er iets van? Ja. Daar wist iemand iets van en die hebben eventjes voor de camera gevraagd. Nou, dan gaan we even naar... In dit museum staan we ook bij een heel toffe foto. We zien generaal Montgomery. En ik heb me juist laten vertellen dat hij hier rechts op de foto staat. En toen hadden we het erover dat hij ook in Panningen was geweest, bij het Lazaristenklooster. Daar hebben ze nu ook een Montgomery-zaal. Maar u weet er meer van? Hij is onder andere ook in Helden geweest, op de Heldenseweg, ik weet niet precies of dat Heldenseweg is. Maar bij de familie Hafmans heeft hij 1 nacht ingekwartierd gezeten. En er is een klein verhaaltje over mijn schoonvader. Verheijen, daar was hij ingekwartierd. En die liep eens een keer, want die man is daar een dag geweest. En hij was er maar zo'n mannetje, mijn schoonvader. En die liep er bijna tegenaan. En dan zag hij wat van. En hij schupte hem tegen de schenen. En hij zei, ja, die rot. En dan kreeg hij een klas om die oren van Montgomery. Oh, echt? Dus dat is echt gebeurd bij de familie Hafmans. Ja, dat zijn dingen die vergeet je als kind zijn niet meer. En later realiseer je pas dat je iets bijzonders hebt meegemaakt. Ja. En dat wordt natuurlijk in de familie nog steeds verteld. Ja, dat verhaal dat gaat natuurlijk, dat blijft hangen in de familie en dat gaat nog steeds rond. Dus zelfs in Melderslo vind je de geschiedenis van Peel en Maas terug. Ja, klopt. Volgende keer kom ik daar uitgebreider op terug. Omdat ik weet dat er vroeger was er een museum Vlierenhof in Maasbree. En ik weet dat er materialen van hun daar naartoe zijn gegaan. Ja, en ik dacht, wordt het tijd om te gaan kijken. En in de coronatijd hebben ze daar echt een pareltje van weten te maken. Dus echt de moeite waard. Ja, oké. Goeie tip. Dankjewel. Volgende keer meer. Oké. Ja. Karen, kerst komt er weer bijna aan. Ik heb er zin in. Heb jij de kerstboom al staan? Ik heb hem nog niet staan. Nee? Hij is wel al aangeschaft, maar hij staat te wachten om versierd te worden. Ja. Jullie wel? Ik heb wel de boom staan. Maar nog niet binnen en opgetuigd en alles. Ja, precies dat. Ja. Nou, het komt gauw genoeg, gaat dat dus weer gebeuren. De kriebels die beginnen in ieder geval weer te komen. Ja, daarom. Ja. Je hebt ook weer de nieuwste kersttrends voor ons onder de loep gebracht. Klopt. Ja. Na de laatste 2 jaar dat toch alles een beetje anders was, zijn we er ook inderdaad allemaal weer aan toe. Dat merk je gewoon aan alles. Lang gedekte tafels, mooi versierd, veel gezelligheid, dat staat bovenaan. En dan ook de trends. Dus eigenlijk ook voor ieder wat hij leuk vindt, wat hij wil. Maar ja, goed, ik zal wat dingetjes dan benoemen wat wel opvalt. Ja. Qua kleuren zie je veel pasteltinten, maar dan een beetje gematteerd. Dus een beetje oud-roze. Maar ook weer de donkere kleuren, zeg maar. Het donkerrood, de donkergroen, dat blijft. Ook het goud en het brons. Maar wat opvallend is dat de zilver weer helemaal een opmars is. Dus het zilver komt terug. En verder is het ook in de kerst een stukje duurzaamheid, wat je veel terugziet. Dus ik zie hier ook papieren ornamenten. Klopt, ja. Doe it yourself. Dit is dan waarschijnlijk dan wel niet zelf gemaakt, maar dat is wel ook wel een trend dat mensen weer dingen zelf gaan maken. Dus, of decoratie met kerstballen, met takjes uit het bos. Je kunt het zo niet bedenken of zo eenvoudig. Dat maakt niet uit. Dus kan allemaal. En wat ook opvalt is het stukje minimalistische kerst. Dat zie je eigenlijk wereldwijd terug als je kijkt ook op internet. Het is niet meer die hele volle, dikke boom. Het is juist eigenlijk het kneusje uit het bos dat nu helemaal een stralend middelpunt wordt. Echt waar? Dus ja. Bijzonder. Ja, daarom. Dus eigenlijk een beetje een paar takjes, een beetje scheef of zo. Dat is helemaal hip. En lampjes. En vooral veel lampjes. Ja, precies. En dan bijvoorbeeld één opvallende piek of één ornament wat heel erg opvalt. Dat is wel iets wat je nu heel erg ziet. Nou, apart. Ja, toch? Ja, maar dus, en de standaard kerstkleuren rood en groen, dat blijft ook wel? Dat blijft ook wel, wat ik al zei. Precies wat je wil. Je kunt eigenlijk alle kanten op. Ik ben bij Stijl 28 geweest en daar heb ik al dingetjes meegenomen.
Dus je ziet ook vaak nu de abstracte vormen van een kerstboom. Ja, Zeg maar. Dus dan zoiets. En dan met lampjes. De kaarsen blijven natuurlijk heel belangrijk. Licht in huis. En dan alle vormen en kleuren en maten. De kaarsen. En maar ook met LED. Dus dat is ideaal natuurlijk. Dat is wel heel... Ook brandveilig. Heel handig ook. Ja, precies. Hoef je niet te blijven aanvullen. Ja, en wat jij al zei, dus inderdaad de papieren ornamenten, een beetje origami gevoel. Dat zie je veel als decoratie in de boom, maar ook in huis. Dus eigenlijk kun je alle kanten op, maar het ziet er allemaal wel, denk ik, heel mooi en sfeervol uit. Ja, heel leuk. Ik krijg er helemaal zin in. Ja. Om te gaan versieren. En ik moet nog een kerstboom gaan halen. Wordt tijd, als ik dit zo zie. Leef je uit en dan weet je ook wat je moet kiezen nu, ja? Ja, nu weet ik het. Ja. Weinig takken. En zo klaar. Daarom. Ja, ik zie dat de kerststal of kerstdorp, dat daar ook steeds meer aandacht aan besteed wordt. Klopt. Ja, dat is een enorme hobby voor veel mensen om zich daar helemaal in uit te leven. En we hebben daar mooie beelden van. Ja, we gaan even kijken. Dat is inderdaad een beetje groot uitgevallen. Een hele verbouwing. Hè. Normaal staan hier de meubels. Gedeelte van de stoelen staan onder de veranda. En alles hebben we aan de kant geschoven. En dit is eigenlijk ons kerstkindje. Maar dat blijft ook wel een aantal weken staan. Dus mijn jongste zoon die is in 27 januari jarig. En dan voor die tijd moest hij opgeruimd zijn. Dus die staat zeker een week of 5, 6. Ja, eigenlijk ligt het bij jullie thuis van vroeger uit. Van vroeger uit. Bij ons thuis hadden ze, voordat ik geboren, een schilderbedrijf met een hele grote werkplaats. En dat was in deze tijd werd die helemaal volgebouwd met kerstspullen. Zelf heb ik dat nooit gezien, maar wel van de verhalen. Dus dat zit er ergens een beetje in. En ik ben dan klein begonnen, maar alleen zoals de meeste mensen met een kerstboom, een klein krepstalletje en wat kleine beeldjes erbij. En de kameel is ook heel bijzonder, omdat onze kinderen bedachten van, nou jullie mogen nog een beeldje erbij zoeken. En dan kwamen ze met de kameel en ik had zoiets, een kameel, maar daar lagen cadeautjes op en dat is natuurlijk voor kinderen toch heel mooi. Maar kinderen vinden dit prachtig, ze gaan er ook bij zitten en ze kunnen, ook onze kleinkinderen vinden het helemaal geweldig. Ja. Nou, wat een vrolijkheid. Daar word je toch helemaal blij van, zoiets? Dat bedoel ik. Wat denk je? Maar dat die kinderen dat allemaal geweldig vinden, toch? Ja. Kan je uren naar kijken. Ja. Ik vond het vroeger al leuk, alleen maar zo'n kleine kerststal met een kribbe. Ja. En een grot. Ja, precies. Dat vond ik al helemaal geweldig. Ja. Het is hartstikke mooi. En ik begreep dat we hier ook nog een apart programma over hebben. Er komt een heel programma met allemaal kerstdorpen bij Omroep PNM. Dus leuk. wordt kijken. Ja, iets voor jou, Roger? Om kerstdorp te gaan bezoeken. Maken. Nou, om te gaan kijken, te gaan maken. Ja, nou, ik heb de laatste tijd niet. Want ik denk dat er echt wel heel veel tijd in gaat zitten. Ja. Niet? Dat is een vak apart. Ja. Maar je hebt wel leuke kerstfilms voor ons meegenomen. Ja, Kijk. Ja. absoluut. Ja, absoluut. wat heb je voor ons meegenomen? Laten we beginnen met Wilde Krokodil. Wilde krokodil? Daar is hij. Oh, daar Wilde Krokodil met een beetje rode sjaal. Schaaltje? Ja. In het Engels is het trouwens Lila Crocodile. Maar ja, dat kennen we natuurlijk in Nederland niet. Het is trouwens ook een kinderboekverfilming uit 1962. Dus op zijn Nederlands en Belgisch ook hebben ze gezegd, we maken er Wilde Krokodil van. Klinkt veel leuker. Ja. Ja, het is heel leuk. Ja. En Javier Bardem zit erin. Shawn Mendes. Oh, leuk. Ook leuk. Die speelt Will. Want Ja. Will... Bedoel je de stemmen? De stemmen. Ja. Oh, ja. Shawn Mendes speelt Will. En Will is niet de normale krokodil, maar dat zie je natuurlijk al. Ja. Het gaat over een jochie en die komt met zijn ouders te wonen in New York. En daar zit ineens een zingende krokodil op zolder.
Ja, dan denk je, ze worden gelijk beste vrienden. Maar de buurman, die werkt niet echt mee. Dus ze moeten eigenlijk samen als gezin gaan zorgen dat ze de buurman weten te overwinnen. Het wordt echt heel leuk en het is een hele lieve, leuke familiefilm. Ja. Heb je beelden van ons meegenomen? Ja, we gaan even kijken. Come on! Er is een krokodil in ons huis! Oh, hallo. Jij bent vast de nieuwe huurder. Hector P. Valenti tot uw dienst. Jullie hebben mijn krokodil ontmoet. Hij is een buitengewoon talent. Zijn naam is Miles. Ah! Ik heb jou ook gemist. Mam, ik zweer het je, hij is niet gevaarlijk. Het is een krokodil. Oké, ja, krokodillen kunnen door botten heen bijten. En ja, ze houden van mensenvlees, maar hij is niet zo. Hij draagt een das. En hij kan zingen. Is dit echt wel veilig? Wie wil er veilig zijn? We zijn hier om te leven. En leven is een gevaarlijke zaak. Oei. Oh, wat een heerlijke, gezellige film. Word je ook blij van. Heel leuk wordt die. Je hebt nog een film van ons meegenomen. Puss in Boots, zeg ik dat goed? Dat zeg je heel goed, ja. Het is Puss in Boots, The Last Wish of De Glazen Kat, De Laatste Wens. Antonio Banderas doet de originele stem. En we kennen jullie hebben misschien wel Shrek gezien, ooit in het poosje geleden. Jazeker, ja. Daar is hij ook een karakter in, Puss in Boots. Hij heeft nu weer de hoofdrol. En we kennen hem als onbevlogen, roekeloos en voor nergens bang zijnde kat. Maar een kat heeft 9 levens en hij zit nu in zijn laatste. Dus hij moet nog 1 spannend avontuur gaan doen om meer, eigenlijk weer zijn levens terug te kijken. Ja. Nou, je hebt me wel nieuwsgierig gemaakt. Ik ben de gelaarsde kat. Heilige boontje. Hey, reus! Wil jij iets cools zien? Ja, de legende zal nooit sterven. Gelaarsde kat, je bent dood. Ik heb 9 levens. En hoeveel keer ben je al dood gegaan? De gelaarsde kat heeft geen spotter nodig. Kijk. Kijk. Een kat totaal blijft op zijn pootjes terecht. Kijk. Ook een hartstikke leuke film. Ja, zeker een hele leuke film. Maar het is niet alleen voor kinderen, maar er zit ook heel veel volwassen humor in. Oh, van die verborgen grapjes zo. Precies dat. Ja, heel leuk. Die zet ook in jouw besteed? Ja, zeker. Ja, vind ik heel leuk. Ja. Ik blijf even bij jou, want ik heb hier staan de naam Roffert of Roofvaar. Die komt vaak terug in de regio, maar wat is het precies? Ja, daar heb ik ook naar gezocht. Verschillende plekken. Dit is een krantenknipsel van Buggenum. Want als je daar door Buggenum fietst, zie je op school Roffert staan. Ja. Vroeger was daar het gemeenschapshuis, heette Roffert. Kom ik in Baarlo, dan ligt daar Huis Roffert, dat is het Rijksmonument. Fiets ik een stukje door, dan ben ik in Kasteraaij, dan is er een straat die heet Roffert. En de vorige keer was ik in Ronkenstein en daar was ook een boerderij, die was van een Roffert geweest, die dan weer connectie had met het kasteel in Kessel. Ja. Dus dat is gewoon echt een naam die in de familie, een familienaam die, waar heel veel leengoederen had op allerlei plekken. En zodoende kom je die van 1300 tot... Komt u overal weer terug? Komt u op allerlei plekken terug, omdat ze daar bezit hadden. Ja, oké. Heel grappig. Ja. Dat is echt iets van hier dus. Een soort, weer een weetje om op te slaan. Ja. Ja. Dus mocht je een keer willen zoeken, je vindt het op Pelemaas, net als het digitale geheugen van Pelemaas. Ik vond hem ook vanwege Kasteraaij op Rooinet. Dat is eigenlijk hetzelfde, maar dan van een andere regio. Ga je over de Maas, dan kun je best in de site kijken van Lei. Daar kan ik de sitenaam wel van geven. Ja. En dan vind je overal die dingen terug. En dat is echt heel fascinerend. Ja. Dus dan kom je zo'n heel bolwerk tegen van de namen. Ben je eigenlijk bijna een speurneus als je zo bezig bent, toch? Ja, dan kun je echt helemaal uitpluizen met families en... hoe dat precies... Voor je weet bent natuurlijk uren verder. Ja, dat heb ik nu niet gedaan, maar ik kan wel zeggen dat het heel interessant is. Oké. Ja. Nou, dankjewel. Weer wat geleerd. Ja. Roger, je hebt nog een paar films voor ons meegenomen. Wat heb je voor ons in petto? Ja, het is natuurlijk, wintermaanden zijn natuurlijk ook wel een beetje bioscoop- of filmmaanden, toch? Ja, het is een spannende thriller vanaf 21 december te zien. Met ook een Prosecco Night doen er veel bioscopen daarmee. Faithfully Yours.
Dus krijg je lekker Prosecco bij, begrijp ik? Ja, dat wordt vervangen met een fijn glaasje bubbels. Ja, lekker. Deze film is van de makers van Loft. En dat was toen eigenlijk best wel een hele spannende film. Kan ik me nog herinneren, ja. Ja, met Braga van Doesburg en Elise Schaap in de hoofdrollen. Ja. En deze is net zo spannend? Ik denk dat deze toch spannender is, eerlijk gezegd. En hele goede actrices, vind ik. Absoluut. Ja, Elise Schaap zie je natuurlijk best wel veel. En die is echt wel heel erg hot. Maar Braga van Doesburg doet het ook heel goed, hè? Ook goed in series. Oogappels. Super. Precies dat. Die is meer aan jou besteed, deze film, denk ik? Ik weet het zeker. Ja. Met Prosecco al helemaal? Absoluut. Ja. We gaan even kijken. Kan ik u off the record iets toevertrouwen? Wat u uw echtgenoot vertelt, dat zijn mijn zaken niet. Haast, weekendje weg. Hebben jullie eigenlijk al plannen voor vanavond? Nee. 2 kaarten voor Ajax AZ. Yes! Veel plezier. Jij moet mijn telefoon bij je houden. Appjes ervoor en daarna niet vergeten, hè? Jij doet de eerste helft van het weekendprogramma, ik de tweede. En daarna neem ik het van je over, zodat je de rest van het weekend je gang kan gaan. Luc, Isabel is weg. Hoe kan dat nou? Jij was toch bij haar? We hebben bijzonder verontrustend materiaal gevonden. Waar was jij? Ik ben gaan zwemmen. Alleen? Jij weet dat Isabel met iemand anders was. Je moet het vertellen. Die foto's, die berichten, die heb ik naar Luc gestuurd. U beseft toch dat het inmiddels niet meer over vermissing gaat, maar over moord. Weet je wat het enige werkelijke verschil is tussen jou en mij? Jij liegt beter. Niet van die rare dingen zeggen. U heeft al zoveel gelogen over van alles. Ik probeer de reputatie van mijn vriendin te beschermen. Mevrouw Bakker, ik zou mij eerder zorgen maken over uw eigen reputatie. Nou, ik krijg er nu al kippenvel van, alleen al door het bekijken van deze trailer. Ja, voor als je iets anders wil dan echt het hele kerstgevoel, zou ik deze film aanraden. Een goede aanrader. Maar de volgende, dat vind ik ook wel een hele leuke. I Wanna Dance. Een beetje nostalgie. Ja, Bohemian Rhapsody, die film gezien? Ja, prachtig. Ja. Nou, dan kan ik niks meer zeggen dan de schrijvers hebben een nieuwe film gemaakt. Ja. En het is I Wanna Dance. En het vertelt echt alles over Whitney Houston, haar turbulent leven, emoties. En vooral hoe is ze begonnen met zingen en hoe, weet natuurlijk allemaal wat geëindigd is. Maar hoe is dat allemaal gegaan? Ja. En fantastisch geschreven. En heel veel muziek, hoop ik. En heel veel muziek. We gaan even kijken. Special guest in the audience tonight, legendary record executive, Mr. Clive Davis. My voice is gone. What? You start the show tonight. No talking back. I'm your mother. There's a boy I know. He's the one I dream of. What's your name again? Whitney Elizabeth Houston. I know how to sing. I might have just heard the greatest voice of her generation. Oh, heerlijk. Dat is toch gewoon nostalgie, die muziek, of niet? Ja, die wil ik ook wel zien. Ja, Alleen heel triest hoe dat dan... het einde. En dan ook nog haar dochter ook nog later. Dus ik vind het... Heftig. Jammer. Ja. Maar
bedankt voor de leuke tips in ieder geval. We moeten weer even keuze maken, denk ik. Of naar alle films, dat kan natuurlijk ook. Meerdere. Ja, precies. We gaan ze allemaal bekijken. Dit was het weer. We zijn er weer doorheen voor deze week. Bedankt voor het kijken. Volgende week zijn we er niet vanwege Maak het Woord. Maar die week daarna natuurlijk weer wel. Tot dan!